Wat is vreemdgaan? Flirten met iemand anders in een relatie is bedrog. Het verbergen via interacties met iemand anders voor je partner, zoals afspreken of privégesprekken voeren, is vreemdgaan. In het geheim communiceren via berichten, snaps, sms of WhatsApp is bedrog. Het verbergen van je telefoon, het verwijderen van berichten of het gebruiken van de niet-storen functie om communicatie te verbergen, duidt op een schending van het vertrouwen in de relatie. Bedrog of vreemdgaan beperkt zich niet tot fysieke en emotionele verraad. Mentaal verraad is net zo ernstig. Gebrek aan respect en verraad in een relatie beginnen vaak in de geest voordat ze zich fysiek manifesteren. Emotionele verbindingen die in het geheim worden gevormd, kunnen net zo schadelijk zijn als fysieke affaires. Vertrouwen in een relatie wordt niet alleen uitgehold door fysieke handelingen, maar ook door emotionele indiscreties. Geheimen bewaren en bedriegen over je interacties met anderen ondermijnt de basis van eerlijkheid in een relatie. Het is belangrijk om te erkennen dat trouw zowel fysieke loyaliteit als emotionele integriteit omvat. Gewoon, pitsie.